Goeie, dit is het Oorlogsjournaal. Wat hebben wij gehoord van je? Suvernuver maakt het absurdistisch theater waarbij het altijd lieke nee gaat. Wij regelen voor Inge Bruin en Kees Veenstra een meet and greet. Oerlgangers slepen 300 sculpturen van de ene kant van het eiland naar de andere kant, oer het strand en het gaat nachts terug. En een bijzondere archeologische vindst bij het marken van Hey. Juster stuurden wij radiocollega Mark Stallinga op paard voor het ziekje van een superfan van Suvernuver. Voor een meet and greet. Inge Bruin en Kees Veenstra winnen uiteindelijk de gelukkigen. Hilfe! Hilfe! Dein Hund! Hey, Scheiße! Was machst du? Das ist mein Hund! Bist du verrückt? Donnerwetter, du Arschloch! Mein Hund! Mark, als uitstuurkracht en de Suvernuver-actie die er op touw zetten. Super Suvernuver-fans zoeken we eigenlijk. Waarom zijn jullie dat? Nou, we hebben diverse voorstellingen van ze gezien, onder andere ook op de parade. En hier ook op Oerol. Nou, ik vind het gewoon heel aparte theater. Ja, want we hebben een meet and greet, dat staat ook op mijn bordje. Ja, nou, ik ga wel. Ja? Nou, op de radio vragen ze dan altijd, hoe blij ben je ermee? Hartstikke. Nou, laat het nog eens horen en zeggen, joe! Wat ik van ze wil weten, hoe ze ertoe gekomen zijn om een bepaalde productie te maken. Hoe ze er steeds toe komen. Wat is hun motivatie? Inspiratiebron. Daar ben ik altijd nieuwsgierig naar. Dat vind ik gewoon hartstikke leuk om te weten. Fan. Hey. Kees. Peer. Nee. Hey. We hebben eerst 4 try-outs gehad. En toen zijn er echt wezenlijk dingen veranderd. Ja, ik ben dan heel nieuwsgierig wat je dan precies bedoelt. Kleine verandering en dan toch nog een Nou, bijvoorbeeld. Kijk je in de keuken, jongens. Ja. Bijvoorbeeld als ik geboren word als baby, zat ik eerst eigenlijk heel vrolijk te kijken. Ja. Een beetje mee te genieten met hun liedje. En toen zei Gerrit Jan Reinders, een van de laatste dagen. Je moet gewoon, vanaf het begin moet je kwaad zijn. Je moet gewoon kwaad kijken. En daardoor krijg je zeg maar de hele... Daarna krijgt het ineens die kwaadheid van als man, als kind. Krijgt het ineens een hele... Heel veel meer verband. Ja, krijgt ineens heel veel verband. Ja, oké. Dat je nooit vier gehad. Ja. Nee, bijvoorbeeld, Ja, dat is dan ineens heb je die ouders, dan weet je het ineens hoe het tussen die ouders en het kind zit. Ja. Oh, kijk. Hey. Oei, shit. Nou, Dat kan nog. dat hebben wij dan weer. Ja, beter nu dan morgen. Beter nu dan morgen. Ja. Volgende keer ga je anders naar Suvernuver? Ja, sowieso wel dat ik gewoon anders naar stukken kijk. Omdat ik dus nu weet van, ja goed, ik weet nog niet alles natuurlijk. Maar wel een klein beetje snap van hoe men werkt. Men kan werken. Dus dat is gewoon heel leuk. Kijk, hoe mooi we erachter staan. Een stukje die koren op. Ja. Naast het project Walking, de grote kuiertocht van Robert Wilson, kan het publiek nog volle meer kilometers aanlezen, als ze dat willen vanzelf. Ze mogen dan helpen met het verplaatsen van 300 silhouetten over het strand. Het project heet Op Drift. Gaan jullie ook? Naar de volle maan. Naar Op Drift. Van Slam. Wat gaat u daar doen? De beelden verschouwen.
Opdrift is een project van SLAM. SLAM staat voor Stichting Landschapsarchitectuur en meer. Ze maken voor oeral 300 ijzeren silhouetten. Oeral gongers moeten de silhouetten in 10 dagen van de ene kant van het eiland naar de andere kant van het eiland brengen. De tijd dringt en met het Green Strand als eindbestemming moeten er nog wat kilometers online worden. Baas die nacht wie het volle mannen en dus reden om een extra etappe in te lassen. Als je hier doorheen wandelt overdag en je leest dan die teksten, dan geeft dat wel een soort, dat roept wel vragen op over hoe wij met tijd omgaan. En het zijn spreuken of uitspraken door allerlei mensen ingezonden. En een aantal, het gaat heel erg over van gebruik je tijd nu, bepaal zelf je tijd, bepaal zelf de dingen die voor je belangrijk zijn. En laat je niet leven door de tijd. Wat we natuurlijk allemaal doen. Want we laten ons natuurlijk door een agenda dicteren. Iedereen maakt afspraken. En dat is ook wat we doen met het project. We leggen een soort afspraken over het hele Oerol heen. Van ja, we moeten op tijd bij de afsluiting zijn. Nou wordt dat wel dreig, want om een extra dimensie om te brengen is het de bedoeling dat er achter u erom wordt. Dat heeft te maken met de gedachte dat we niet de toekomst in kunnen kijken. We denken dat wel. Je kunt plannen in de toekomst. Je kunt achteruit kijken welke ervaringen je allemaal hebt beleefd en daarop baseer je je volgende keuzes. Is dit zwaar? Oh, valt wel mee hoor. Ik heb hem goed in balans, zeg maar. En ja, valt heel goed mee. Wat is er zo leuk aan? Het is een beetje meditatief, hè? En 's nachts is dan toch weer heel wat anders dan overdag, hè? Ja, dat is een ervaring. Ja. Ik heb niet achteruit gelopen. Hoezo niet? Ja, dat is praktisch moeilijk omdat ik mijn hond bij me heb. En ja, ik vind het ook niet extra meditatief of zo. Misschien vindt Bruno het nodig, maar daar doe ik niet aan mee. Vrienden van SLAM en van Oeral binnen Moanenverlien al benaderen om spreuken in te leveren die in de silhouetten stanst binnen. De tijd vliegt, leef bevlogen. En een andere spreuk die ik heb bedacht, dat is: stel zintuigelijk vast dat tijd niet bestaat. Wij voelen ons ontzettend bevoorrecht dat het project bestaat, dat het zo gedaan is. En ja, geweldig. Helemaal Oerol, hè? Ja, dat is heel bijzonder. Ja, Ze hebben elk jaar eigenlijk altijd hele bijzondere dingen. Ja. Maar om nu op zo'n manier er eigenlijk zelf bij betrokken te zijn, dat maakt dit Oerolfeest voor ons wel heel bijzonder. Ja. Omdat het hier drinkt, wordt snij de laatste etappe met hinder en wijn online. Net elke locatie die door een theatermaker uitzocht wordt om een vaststelling te maken, is ik mogelijk. Daarvoor is er sprake van een kwetsbare landschap. In een oorkeer zit er een oele te breeden, we trokken dat net teruggaan kan. Dit hier weer een plak dat van bijzondere archeologische weerde blijkt te wezen. Een haast compleet dorp onder de groen. Onder het gevaarlijk wezen kan krijgen bezoekers een helm en een hessie. In 1954 werd het gehucht Goeverdingen ontrommen omdat er een superstorm verwacht werd. Het verlaten dorp is daarna bedobbeld onder het zon en ijs compleet vergeten. Onder een team van Belgische archeologen begint het hier het verdronken dorp weer naar de oervlak te hellen. Wat u gaat zien is een tentoonstelling die gaat over de geschiedenis van dat stukje eiland waar de opgraving plaatsvindt. Als u de tentoonstelling heeft gevolgd en u loopt een stukje rechtdoor, dan komt u op de site. Ik weet niet wat er op dit moment gebeurt, maar als daar mensen rondlopen met blauwe helmen en die hebben aanwijzingen, graag opvolgen. U bent van het archeologisch team. Hoe hebt u dit gevonden? Ja, in januari 2008 zijn we begonnen met de opgravingen. En omdat er inderdaad wel een vermoeden was dat Goeverdingen hier te vinden was, het laatst overgebleven gehucht dat daarna ontruimd is. En ja, in januari zijn we beginnen graven en dit is uiteindelijk het resultaat geworden. En wat voor waarde heeft deze vondst in de archeologische wereld? Ja, het is een van de vele dingen die inderdaad teruggevonden worden zonder eigenlijk in een archief of zo terecht te kunnen komen. En daarom is het wel heel bijzonder dat deze site nu opengesteld is voor het publiek. Dus dat is eigenlijk een extra punt voor de archeologische wereld, dat er nu effectief ook een site bezocht kan worden. Achter u zien we een paar schoorstenen. Wat is dat precies?
Dat zijn de restanten van de schutbollenfabriek. Die is opgegraven. En, ja, het is een van de nijverheden die toen op het eiland blijkbaar bezig waren. En ze maken eigenlijk sneeuwbollen. Sneeuwbollen? Ja, dus zo van die schutbollen. En dit is blijkbaar de fabriek die die schutbollen allemaal maakte. En dit is blijkbaar de directeur van de fabriek, heeg op zijn sokkel. Achter mij kan u het topje zien van de Sint-Cecilia-kapel. Er zijn een aantal bijzonderheden aan. Onder andere het klokkenspel is tijdens de Tweede Wereldoorlog in beslag genomen door de Duitsers om wapens van te smeden, zoals wel gekend ook voor vele andere klokken. En de bijaard heeft toch een verderzetting gehad, omdat de bijaardier eigenlijk een nieuw soort klokkenspel heeft bedacht, namelijk met stalen buizen. En het werkt nog, dus mensen kunnen effectief in de kerk even uitproberen hoe die bijaard klonk. En omdat de site statogonkelijk is het mogelijk dat bezoekers zelfs echt nog wat bijzonders vinden. En dan nou de ongemakken van het werken op locatie Diel Fjouwer, de minuut van theater. Hey, check! Ze moeten daarheen! Ze moeten daarheen! Daar komen ze Heb je hem? Jongen. Ja. Dit weer het Oorlogsjournaal verjoerd. Zorg ik even op je site, omroepfriesland.nl, van de volle meer. Maar wat toch wel mooi. Een eigenaardige Russische bruiloft, 3 vrouwen in een massagesalon annex Paardenmuseum en Skielgroepeen leven haar uit in de duinen van Vermeeren. Ontmooi.